Ik heb weer wat problemen. Dat hebben ze gedaan. Ze hebben hem hier naartoe en hebben ze hier nog een tankje opgehangen als controle. Ja? Maar normaal gesproken kun je ook gewoon een normale dop zonder veer bestellen. Kun je weer thuis komen denk ik, of niet? Ja, ik weet niet of ik nog thuis mag komen nou. Ik krijg de rekening ook mee. Dus. Ja. Nee, je stuurt altijd achteraf hè. Ja. Oh. Tankje zit erop. Zit goed vast. Nou, de bel hangt er ook mooi bij. Die waren, meen ik, €150 stuk. Maar goed, dat hoef ik er niet voor te hebben. Goedemorgen. Ik heb weer wat problemen. Niet echt problemen, maar iets zit niet goed. Ik ben constant koelwater aan het bijvullen. En ik heb de slangen allemaal al vervangen. Maar wat is nou het geval? Ze hebben hier een externe tank opgehangen. En die hebben ze hierop aangesloten. Dan kan het aan de andere kant wel laten zien, want er zit hier nog. Hier zit de tank. En dat loopt met een slangetje hier naar de dop. En dat zit in het midden van de dop. Dus als je dan naar de dop kijkt. Hier. Ik zal hem even neerleggen. Deze sluit de motor af. En hier in het midden zit de tank aangesloten. Door middel van een slangetje en dat pijpje. Maar deze gaat alleen open als er te veel druk in de motor zit. En wat gebeurt er dan? Dan gaat het via het slangetje hier naar het tankje toe. Dus de expansie komt hierin terecht. Alleen het probleem is dat het niet meer terugloopt. Want het is afgesloten. Ze hebben gewoon een fout gemaakt. Ze hadden deze, die hadden ze eruit moeten halen. Zodat de expansie hierin komt. En als de motor koud wordt, loopt de expansie weer terug. Maar het kan niet terug. Kijk, koelwater moet ongeveer 1,5 bar onder druk staan. Maar hier zit een dop. Er zit een gaatje in, alleen een ontluchtingsgaatje. Maar hier zal er nooit 1,5 bar druk in komen. Dus wat heb ik gedaan? Ik heb een nieuw tankje besteld. Dan moet deze dop de onderkant eruit. De bovenkant moet afsluiten. Dus dan gaat de expansie naar de tank toe. En hier moet een expansiedop komen van 1,5 bar. Of 1,6 bar. En dan heeft hij zijn tegendruk in het koelwater. En hij kan expanderen in het tankje. Maar hij kan ook weer teruglopen. En nu, doordat deze dop het afsluit, loopt het ook niet meer terug. En wat wil nou het geval? Ik heb het tankje afgesloten. En ik heb hier 5 liter koelwater bij moeten vullen. Omdat alles in het tankje zit, maar niet hier. Dus ik heb hem nu al een paar dagen vol staan. Dus ja, ik heb even een nieuw tankje besteld. Met een expansiedop. Dus ik ga deze video later verder maken. En laten zien hoe ik het wel doe. Want dit klopt gewoon niet. Kijk, als je hier constant moet kijken, oké. Dus ze hebben hier een controletankje opgehangen voor de expansie.
Normaal zou deze tank dat opvangen. Maar dit is natuurlijk veel makkelijker om even in de gaten te houden. Maar dan hadden ze dat nooit zo mogen doen. Ik zal, als ik de tankjes binnen heb, zal ik deze vlog wel wat verder maken. En dan laten we zien hoe of wat. Want als ik deze dadelijk open maak, zal ik dadelijk even laten zien. Dan zit daar niks in. Het tankje is bijna leeg. Terwijl hier de expansie in zit, dat zou terug moeten lopen, maar dat doet het niet. Dat zal ik even laten zien. Kijk, dan ga ik hier het slangetje loshalen. En dit tankje zit vol. Dan zou dat tankje terug moeten lopen, maar die loopt niet terug omdat die dop daar zit. Die dop die zit daar, die is op de verkeerde plek. Dus ik zal het zo even laten zien. Ik ga hem even losmaken. Laat ik hem even leeglopen in het jerrycannetje. En dan gaan we het zien. Nou, we lopen leeg. En kan. En dan zou deze vol moeten zitten. Ja. Ik zal even laten zien. Nou, even de dop eraf. Zo, de dop is eraf. En dan zou deze vol moeten zitten. Maar kijk. Die is half vol. Ik weet niet of je het kan zien. Maar het is half vol. En dat klopt niet. Die zou vol moeten zitten. Dus ik ga even bijvullen. Maar kan dus nu leeg. En hij is nog niet helemaal vol. Dus ik heb gewoon 5 liter. Dan zat er 3/4. Zeg maar 4 liter heb ik bijgevuld. En hij is nog niet vol. En hij heeft geen expansie. Dus hij gooit het er wel uit, maar het gaat nooit meer terug. Dat is niet slim. Dus we gaan dat anders maken. Goedemorgen, ik ben aangekomen bij Altena. Ik ga hier wat spulletjes ophalen en even wat advies vragen. En als het goed is, ligt de bel klaar. Dus ik ben benieuwd. Goedemorgen, Maurice. Goedemorgen, heren. Zijn we weer. Ja, en de bel is er, jongen. Ja, de bel is er. Ja. We gaan zo even kijken. Ja. Maar ik heb even een klein vraagje. Want Ja? jij bent natuurlijk John Deere installateur, hè? Jij levert ook John Deere's. Ja. En je weet wat ik in de machinekamer heb staan. Maar ik heb hier een tank. Nou, ik zal even tekenen. Ja. Ik heb hier een expansietank met een koeler erin. Ja. En hier zit een expansiedop bovenop. Ja. Maar wat hebben ze gedaan? Dus hier zit een overdruk uitlaatje, een 8 mm. Mhm. Dat hebben ze gedaan. Ze hebben hem hier naartoe en dan hebben ze hier nog een tankje opgehangen als controle. Mhm. Ja. Maar hier zit een expansiedop. Ja, maar dat is een afgesloten, denk ik. Ja. Heb jij een boiler? Nee, ja, ik heb ook een boiler, maar Ja, maar zit je op de motor? het verhaal is een beetje dat de expansie gaat de tank in, Ja. maar hij gaat nooit meer terug. Dan is de dop niet goed. Nee, dus ik wil hier een soort dummy dop maken. Nee, je moet een speciale dop hebben daar. Ja, maar die wil ik hierop zetten op de tank. Die zit op de tank, dat is 1,5 bar. Want dan ga ik hier... Dit moet gewoon een open dop zijn. Ja, En hier komt de expansiedop. expansiedop. Ja, maar wat hebben ze nu gedaan? Ze hebben hier de expansiedop gedaan. Dat is niet goed.
En dan die slang hierheen. Dus wat is er nou gebeurd? Dus ik heb deze tank eraf gehaald. Ja. Maar dan vul ik hier gewoon 5 liter koolvloeistof. Nee, deze moet vol zijn. En die expansie die moet in de tankje in. Zo is het normaal gesproken. Dus we hebben een foutje gemaakt om hier een expansie. Hier moet een dummy dop zitten. Ja. Gewoon een dop zonder veer. Ja. Zo doen we dat altijd als je een tank bijplaatst. En vaak doen ze zo'n tank bijplaatsen als de boiler zeg maar op de gelijke hoogte van jouw motor zit. Anders krijg je hem nooit ontlucht. Ja, dat klopt. Dan komt dat tankje boven jouw motor en boven je boiler uit en dan kan je hem beter ontluchten. Ja. Dus hier zit een foutje. Dus ik heb nu een RVS tankje besteld. Ja. Met een expansie erop. Want er zat een of ander plastic tankje zonder... Er zat alleen maar een gaatje in. Ja. Maar dat water liep ook niet terug. Omdat hij natuurlijk... Als je koud wordt zakt, dan gaat hij dicht staan. Hè? Ja. Dan gaat hij nooit meer terug. Maar dus eigenlijk met deze dop moet ik gewoon de veer eruit knippen. Of het klepje eruit knippen. Ja, dat weet ik niet of dat goed gaat. Maar normaal gesproken kun je ook gewoon gewoon een normale dop zonder veer bestellen. Althans. Ja, nou ja, dan kan je de veer er ook wel uitknippen. Ja, kan ook. Maar dan zit ik toch niet fout. Nee, dan zit je niet fout. Want het tankje zat gewoon vol. Ja. Ja. En hier moet ik 5 liter bij vullen. Dat klopt. Dus die staat dan niet in combinatie. Nee. Dat is dan een foutje... Ja. In bedrijf stellen, hè? Foutje John Deere, denk ik. Nou, ben benieuwd. De bel. Waar stond de bel? Nou, dat is de beugel. Nou, die ziet er bekend uit. Hoppa. Als het goed is, dit zijn nieuwe beugels. Dat zijn grotere beugels. Oh ja. Je hebt hier ook grotere beugels opgezet, hè? Ja. Daar zie je niks van, hè? Nou, daar komt hij. Zo dan. Oh dan. Kijk. Zo. Dat is mooi. Mooi hè? We hebben hier ook even gelijk kunststof busjes ingezet. Oh ja. Anders gaat hij daarop vreten. Ja. En dan, want het is, ja kijk, dit is, daar kan ze niks aan doen, want dat is een giet, dat is gegoten. Ja. Ja, dan krijg je natuurlijk ook terug te zien met het vergromen. Ja, ja. Maar dan zie je straks niks meer van. Hè? Nee. Dat is wel mooi hoor. Hey. Nou, hij past ook wel bij die beugel, hè? Ja, zeker. Ja, het is niet zomaar een belletje, hè? Oh, moet ik hem even vasthouden dan. Denk hier. Zo. Kun je met thuis komen, denk je, of niet? Nou, ik weet niet of ik nog thuis mag komen nou. Ik krijg de rekening krijg ik ook mee. Dus ja. Nee, je stuurt altijd achteraf, hè? Ja. Ik kan even rustig bijkomen. Hé, hey, dat staat chic, hè? Toppie, hè? Ja. Eigenlijk was die andere bel die erin hing te klein. Ja, dit is goed, hè? En dan even uitkijken, hè? Dat je ja, kijk uit dat het niet omvalt. Klepel hebben we er nog niet op gedaan, hè? Oude klepel. Ja, die hebben we anders die moet hier nog in. Ja, die moet je nog in, die kun je zo erin. Oh, er zit een gaatje of zo. Ja. Leuk. Er zit alles bij. Oh ja. En erin indraaien. Ja. Oh, dat roest nu al, zie je dat? Nee, dat is nee jongen, dat is ik denk dat hij door de brons is gegaan, denk ik. Ja. Dus ja, maar hij is ook heel lang onderweg geweest, hè? Nou, het heeft een jaar of zo, hè? 9 maanden. Dat zal de eerste koper gestolen. 9 maanden. En zit er ook zo'n ding bij, Allemans. Ja? Nee, dat zit er niet bij. Oh. Dat moeten we eigenlijk even bijbestellen. Ja. Een touwtje bedoel jij? Ja. Allemans eindje. Ja. Ja, dat moet er eigenlijk wel bij, ja. Ja, dat wordt de ronde. Ja. Ja, maar... Of misschien kan ik het van die oude bel gebruiken. Geen idee. Ja, dat moet je maar zeggen, anders doen we er even eentje bij. Ja. Ja, wel mooi. Mooi belletje, hè? Ja. Niks mis mee. Ja, nou nog even andere verlichting.
Deze even... Ja, doe het maar in de doos. Ja, dat moet je niet zo doen, want als hij valt dan heb je een buts erin. Even wachten. Zo. Maar weegt nogal wat. Waaieren, hè? Waaieren. Huh? Zo. Je bent nog blijer dan ik, zo te zien. Ik heb er nou eentje nog bij, eentje besteld voor de boot die we nou in aanbouw hebben. Die moet volgend jaar klaar zijn. Oh ja, nou we hopen dat die dat bel dan binnen is, hè? Ja, ik denk nou, doe het nou maar bestellen. Dus dit is geregeld. Helemaal mooi. Ja, alleen even de oudermans eitje kijken of dat je die oude kan gebruiken of de nieuwe. Ja? Heb ik nog wat nodig? Ja? Ik moet van duims naar een tule voor dat slangetje voor die motor op 8 mm. Tuurlijk duims. En dan is het RVS als het kan. Of heb je alleen koper? Ja, dat is alleen... Nee, dat is messing, hè. Messing. Messing. 8. Dat is 3 achtste krijg je dan. Dus er moet er nog eentje tussen. Denk ervan? Ja, dat kan ik dan in die tank doen. Mooi. En Ja. dan heb ik ook nog 2 doppen 3/4 nodig. Een doppen. Geen pluggen, maar doppen. Ja, pluggen ja. Nee, pluggen, sorry. Dat moet opschrijven, hè? Ja. 2 pluggen. Ja, 3/4. Dan kan ik die tank afmaken. Want Ja? ik heb een tankje besteld, 5 liter met een pijlglas erop. Ja. Nou, mooi. Mooi man. Je maakt geen reclame, jij weer? Nee. Veters, er is niks beters. Hè? Nou, dankjewel. Nee. Ik ga weer rijden. Ja, Groeten. Diana de groeten. Ja, hè? doe ik. Ik hoop dat ze blij is. Ja, hoop ik ook van die bel. Wat treren van wie is die bel nou dan? Ja, van jou? Nee, want dat had een heel klein belletje. Wij denken was al een heel vanaf, klein belletje geweest. wij denken al vanaf februari aan jou. Ja, 26 februari. Nou is je er. Dus Ja, nou dankjewel. Kijk hoor. Ja, ik zou hem maar op de voorstoel zetten, denk ik. een beetje. Ja, want anders... Dat is nog even dingen weg voordat je dadelijk... Ja, Nou, dankjewel. goed hè? Ja, wel die groeten. Ja, doeg. Hoi. Hoi. Nou, ik ben weer aan boord. Goedemiddag. Ik heb de koelwatertankjes met de post binnengekregen. Ik heb hier het tankje. Er zit ook een dop bij. Nou zijn niet alle doppen hetzelfde. Deze dop is, ik weet niet of je het kan zien, 1,6 bar. En deze dop is 1,8 bar. En dit is de originele die op de motor zit. Dus we gaan deze, die gaan we hierop zetten. En dan gaan deze, die ga ik even kijken of ik die kan verbouwen. Misschien de veer eruit of geen idee. Ja, dat zie ik dan wel. Eerst maar even het tankje in orde maken. Er zit bij het tankje heb ik een niveaumeter besteld. Je kan hier ook de temperatuur aflezen. Nou ja, dat vind ik niet zo interessant. Het gaat mij meer om het niveau. Dus we gaan die even erop zetten. Ja, die zit erop. Nou, op deze tank zitten 3 aansluitingen. Hierheen, onderop 1 en hierheen. Dat is vaak voor de, als je het als dieseltank gebruikt, kan je het retour erin laten lopen. Of een ontluchting van het systeem. Dus ja, die ontluchting ga ik niet gebruiken. Want ik heb hier zitten allemaal ontluchters op, hè? Ontluchtersleidingen. Die gaan al in deze tank.
Dus die gaat het gewoon doorzetten naar de volgende tank. Dus dat is niet nodig. Ik heb spullen meegenomen bij Maurice. Ik heb hier afdekdoppen, die ga ik er even inzetten met Loctite. En dan deze even in elkaar zetten. Het zijn allemaal losse delen. En die komt hier onderin. En die gaat dan naar de motor toe. Nou, het tankje zit erin. Die zit erop. Die zit dicht. Die zit dicht. Niveau temperatuurmeter zit erop. Nou, dan kunnen we maar gaan ophangen. Nou, tankje zit erop. Zit goed vast. Slangetje zit erop. Ja, nu even kijken wat ik met die dop ga doen. Ik denk als ik deze hier weghaal. Als ik deze eraf haal, dan schiet deze eraf. En dan gaat het rubber eraf. Dan even kijken of wat. Nou, de tankjes hangen. Ik heb hier een dummy dop gemaakt. Dan heb ik alles eruit gesloopt en 2 rubbers erin gedaan. Dus die zitten goed vast, die sluit ook goed af. Ik heb hier het tankje opgehangen. En dat heb ik aan de andere kant ook gedaan. Ook een dummy dop en een tankje. En hier kan je makkelijk het niveau aflezen. Dus ja, ik ben benieuwd als de motor warm is, hoeveel die uit gaat zetten. Dus dat ga ik even testen. En hier, er zit nog zo'n tankje. En hier, weer dezelfde fout. Daar hoort een dummy dop op. Dus ja, hier ook. Tankje. Dus ik heb nog 2 van deze tankjes. En die ga ik ook even installeren op de generatoren. Nou, weer 2 tankjes voorbereid. Hier liggen nog 1. Ik heb die dingen erin gezet. Alle pluggen erin. Nou, dan kan ik hem ophangen. Ik heb hier de slangen weggehaald. Die moeten dadelijk wel weer terug. Maar eerst maar even ophangen. Ja, dan doe ik de originele dop. Die doe ik op de tank. Want dat is de originele druk van de motor. Zo. En dan ga ik hier een dummy van maken. Nou, ik heb dat ding helemaal gesloopt. Ik heb alleen nog een dummy over. Ik heb hier 2 rubbers in geknipt. Dat heb ik hiervan geknipt. Dan gaan we er even op zetten en dan kunnen we vullen. Nou, die zit erop. Dan kunnen we het tankje gaan vullen. Ben benieuwd. Nou, koelwater zit erin. Ja, mooi overzicht. Geen plastic tank meer. Alleen nog even deze kijken. Die fatsoenlijk op te hangen. Misschien even er tussendoor. Even kijken hoe of wat. Nou, dat is motor 3. Ziet er gelijk ja, professioneel uit. Zoals het hoort. In plaats van die lelijke plastic tankjes. Dat is voor leuk van in de auto, maar het moet gewoon goed zijn. Dus dat is nummer 3. Hier de andere 2. Nog 1 te gaan. Die heb ik al klaar liggen. Maar dat ga ik morgen doen. Doei. Nou, de bel hangt er ook mooi bij.
Ik heb ook een nieuwe verlichting gemaakt. Ik heb losse ledjes erin gezet. Die ik besteld. En dat werkt. Dus ik kan ook dimmen. Dus ja. Helemaal top. Mooie bel. Het andere tankje hangt ook. En ik ben even wezen proefvaren met de motoren. En wat is nou het geval? De expansie is nu zo groot dat ik in de 5 liter tankjes had ik tekort. Dus wat heb ik gedaan? Ik heb weer 2 tankjes besteld. Nu 10 liter. Ik heb ook, wat ik ook heb veranderd is de ontluchting. Die heb ik hierboven erop gezet. Dat heb ik hier ook gedaan. De ontluchting naar boven. Dan gaat hij vrij naar boven. De dop erop. Maar ik heb nu 10 liter tankjes. Omdat de expansie veel groter is geworden. Als normaal zeg maar in deze. Dus. Maar goed, het is helemaal klaar. Ik verlies geen koelwater meer. Het blijft mooi op peil. En ik ben er klaar mee. Ik zou zeggen, bedankt voor het kijken. Abonneer nog even op ons kanaal. En in de volgende video gaan we de motoren verversen. Het seizoen gaat dadelijk beginnen. Of is al begonnen. Wij doen het hele jaar doorvaren. Maar goed, de motoren moeten wel ververs worden. Want die hebben gewoon onderhoud nodig. Deze, die en deze. Dus komt allemaal goed. Abonneer nog even en bedankt voor het kijken. Doei!